Ga weg! We zijn uit je kamer. Hè? We zijn uit je kamer. Je bent het uit. Nee, ik ben... Ga weg! Ga weg! Ik zet het op YouTube hoor. De meest kutte mensen in de familie. Ga uit het huis! Jammer jongen. Geef mijn gitaar gewoon terug. Ik ga wel. Ik wil slapen. Oh mijn god, Nicky, dat staat vast keihard op film. Ja, leuk. Schiet er nou tegen mijn lap af. Dat is echt heel stom. Ah, laat zien.